En het ministerie van Binnenlandse Zaken mocht vanmorgen de eerste bedrijven verwelkomen bij het e-loket van het Centraal Bureau voor Burgerzaken, CBB. Het CBB e-loket is een webapplicatie die bedrijven en instellingen de mogelijkheid biedt om via het internet data uit de centrale bevolkingsadministratie van het CBB te halen en te gebruiken voor hun diensten. Deze nieuwe toevoeging aan de dienstverlening van CBB is een belangrijk moment, meent minister Brontus Mohadjo van Binnenlandse Zaken. Maar dit is een van de vele concrete zaken die jullie gaan zien, hebben gezien of in de toekomst nog een keer gaan zien, door het verbeteren van de dienstverlening. Ik wil de bedrijven die straks gaan tekenen, die gelijk hebben ingestemd om te tekenen, bedanken voor het vertrouwen die zij in ons hebben gesteld. En ik ga ervan uit dat iedereen meedoet. Sommigen zijn nog een beetje terughoudend, maar ik stel voor om toch alvast mee te doen en in de loop der tijd tot een goed werkend product te maken als het er al nog niet is. Okay. Een hele belangrijke stap is voor de Surinaamse gemeenschap eigenlijk. Je ziet dat we persoonlijk minder mensen komen en onze dingen gaan halen of er meer. Nu als ze komen, kunnen ze één keer geen meer papieren en dan kunnen we zelf checken. Binnen 10 minuten kunnen ze weg. Dat is een hele grote hulp dat we heel lang naar uitgekeken. En we gaan er zeker gebruik van maken. We hopen dat we dan weer kunnen doen. Met het administratief van de overheid zijn nog een paar dingen. Maar stap voor stap komen we. Naast de NVEBS hebben ook banken als de VCB en de Surichange Bank, maar ook het Polytechniek College Suriname en notarissen als eerste gebruik gemaakt van deze dienst van het CBB. De 6 bedrijven en organisaties die zich vandaag hebben aangesloten werden ook beloond. En elk werd 100 extra kostenloze verificaties toegekend.